De Duivenvoortse en Veenseidse polder ligt als een stille oase midden tussen de verstedelijkte gebieden van Wassenaar, Den Haag en Leidschendam. De polder is een weidegebied dat al in de middeleeuwen werd drooggelegd en ontgonnen. Het gebied is het restant van een uitgestrekt veenmoeras met elsenbos op de laaggelegen strandvlakte tussen Wassenaar en Leidschendam-Voorburg. Sinds de ontginning, en voor een deel tot op de dag van vandaag, is het gebied in gebruik bij boeren voor de veeteelt. In het midden van de polder loopt over de gehele lengte de veenwatering of dobbewetering, een brede watergang die van ouds voor de afwatering zorgt. Het gebied is tevens een belangrijke broed- en rustplaats voor weidevogels. Het grootste deel van de polder is beschermd gebied. Hierdoor kunnen weide- en watervogels er ongehinderd rusten, broeden en fourageren. Het gebied is erg in trek bij de grutto, kievit, schoolekster, tureluur en watersnip. De Duivenvoortse en Veenseidse polder is een prachtig natuurgebied. Juist om die bijzondere natuur in de polder te kunnen behouden, is het belangrijk dat de rust in het gebied wordt gerespecteerd. Vooral daarom, maar ook omdat het gebied voor het grootste deel een landbouwgebied is, is de polder beperkt toegankelijk. Vanaf de rand van het bos heb je een prachtig uitzicht over het weidegebied en zie je in de verte de contouren van Den Haag liggen. Een bijzonder contrast met de historische natuur. Aan de oostzijde van de polder zijn nog hakhoutbossen uit de middeleeuwen te vinden. Deze bosjes waren door de boeren geplant voor de productie van hout, voor palen, gereedschap en stookhout. Enkele van deze bossen, zoals het Achterbos, worden niet meer als hakhoutbos onderhouden en hebben zich ontwikkeld tot een wild en ruig bos, met slootjes, een drassige bodem en veel omgevallen bomen. Door het bos lopen enkele slootjes die het gebied een mystiek karakter geven. Het Achterbos, plaatselijk ook bekend als het Laarzenpad, is een sprookjesachtig bos met een bijzondere sfeer. Weinig mensen kennen de bekoring van dit stukje natuur tussen Den Haag, Wassenaar en Leidschendam-Voorburg. Je waant je even terug in de tijd.